Ging je nou dit weekend dat festival of net? Dat festival van Nijli. Nijli, dat was afgelopen vrijdag al. Ja, hoe Ja. was dat? Het was geweldig. Heb jij ook opgetreden? Ja, ik had 6 nummers gedaan, waarvan 1 cover. Oké. Van wie? Let It Go van Frozen, maar dan in een metalcore stijl. Oh, ja, hoe gaat het ongeveer dan? Dat was ongeveer net als het origineel, maar dan bij de stukjes van Don't Let Them See, dat was meer een beetje een grunt-stijl en scream-stijl. Oh, kut nadenken of? Nadenken. Don't let them in, don't let them see. Be the good boy you always are to me. Zoiets ongeveer. Goh, dat is echt wel, ik vind het echt wel knap dat je het kunt hoor. Ja, en qua grunt, er zit ook heel veel techniek aan verbonden. Je moet wel alle basistechnieken van zang sowieso hebben voordat je überhaupt aan grunten begint. Want Ja. anders dan blaas je stem op, kun je niet meer praten. Dat is toch gein. Ja, inderdaad. En was wat publiek afgelopen zondag? Ja, het was zelfs uitverkocht naar verluid. Nee joh. Ja, Oh, ik zeg, nou, was het leuk om te doen? ja zeker. Goeie reacties gehad? Ja, ik had wel aardig veel reacties gehad. Zelfs een van mijn collega's van de Albert Heijn in Bilgaard was erbij. Oh, oké. Ja, en een aantal metalmuzikanten die er ook bij waren. Daar had ik ooit samengewerkt op mijn single Tribe of Gold. Die vond het ook heel leuk. Ja, want eerst zat je wat in het Nederlandstalige genre, maar nu zit je toch wat meer in de metal, hè? Ja, want pop, rock, dance en metal, daar ligt mijn passie. Ja, inderdaad. Ja. En praat je wel eens met Ben? Zo nu en dan, en spreken we wel eens. Ben die is flink afgevallen, zag ik. Ik kreeg een video. Ik denk, wat is die man toch afgevallen, zeg? Ja, zeker. Het gaat op zich wel prima met hem. Hij leeft gewoon zijn eigen leven. Ja, nou snap ik, ja. Nou, bedankt hè. En succes met je verdere carrière. Ja, dank je. Tot ziens. Ja, fijne dag verder. Ja, hetzelfde. Dag.